Goedenavond, het is zondag 24 april en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Vandaag is de wandelmarathon van Zeeuws-Vlaanderen van start gegaan. In totaal vertrokken 1861 wandelaars. De jongste deelnemer is 11 en de oudste 84. Ze vertrokken vanuit Hulst. Jij doet vandaag mee met de wandelmarathon. Waarom? Nou, meer een uitdaging. Ik zou eigenlijk met een vriend lopen, maar ja, die is geblesseerd. Dus ja, ik wilde toch de uitdaging aangaan om in ieder geval die 42 kilometer te lopen. Het is de eerste keer sinds 2020 dat er weer gewandeld kan worden. De wandelmarathon is net zo lang als de gewone marathon. 42 kilometer en 195 meter. Hoe gaat het? Heel goed. Het is prachtig weer. De zon schijnt en de lucht is blauw. En ik heb al 33 kilometer achter de rug. Ja, je bent er bijna. Nog 7, 8, 9, kleine 10 kilometer nog. Dus ja, dan is het aftellen. Morgenavond is er bij Omroep Zeeland een langer verslag te zien van de wandelmarathon van Zeeuws-Vlaanderen. In een landbouwschuur aan de Kruisweg in Meliskerken heeft vannacht een grote uitslaande brand gewoed. In de schuur waren geen dieren of mensen aanwezig. Rond 4 uur vannacht was de brandmeester. De schuur was niet meer te redden, maar het is de brandweer wel gelukt om de woning naast de schuur te behouden. Gemengde gevoelens vandaag in de Onze Lieve Vrouwenkerk in Vlissingen, want daar vond namelijk de allerlaatste viering plaats. Veel parochianen hebben het moeilijk met het afscheid van de in 1911 opgerichte kerk. Dus het is nog wel een tijdvak waar we afsluiten, waar diverse generaties naar de kerk zijn gegaan. Ja, en het is natuurlijk een droevige gebeurtenis. Het enige positieve is dat de kerk blijft staan. Ik heb er echt wel om gehuild. Ja, voor mijn gevoel is echt Gods geest hier. En dat is heel verdrietig dat we dat natuurlijk moeten missen strakjes. Ja, het gaat toch wel echt iets verloren. Wegens geldgebrek wordt het gebouw omgedoopt tot hotel. De beste optie die er was volgens het bestuur. Slopen zou het nooit worden. Dat zouden wij niet willen. Dat zou de gemeente niet willen. Het is heel mooi dat het gebouw ook behouden blijft. En dan is een hotel ook een functie dat je nog eens binnen kunt komen. Even hier koffie kunt drinken of in de pastorie straks. Je kunt er blijven komen en dat is het mooie. Aan het eind van de viering werden waardevolle spullen zoals het kruis en de beelden de kerk uitgedragen. Natuurlijk zou het wel mooi zijn als het een keer een vrouw zou zijn. Ik vind vrouwen altijd ondernemend personen. De zoektocht naar een nieuwe burgemeester voor de gemeente Hulst is gestart. Want na maar liefst 19 jaar stopt Jan-Frans Mulder als burgervader. En dus gaat men op zoek naar een man. Liefst vrouw die betrokken, meelevend, betrouwbaar is. Kortom een schaap met 5 poten. Maar is dat eigenlijk wel nodig? Een schaap met 5 poten is wel een beetje veel misschien. En ik denk ook niet dat die zo makkelijk te vinden zullen zijn. Maar ik denk wel dat het iemand moet zijn die past. Gemoedelijk, een beetje toch ook van, soms ons kent ons. Dat hij voor de mensen is en de leefbaarheid van Hulst. Een man of een vrouw? Oh, dat maakt me niet uit. Iemand van buiten Zeeland of van binnen Zeeland? Van binnen Zeeland. Want, wat biedt dat? Oh, die weten wat in Zeeland te kopen is. Nou, ik zou het wel leuk vinden als dat een vrouw is. Een jonger iemand. Ik heb nu heel weinig met politiek. Ik volg het niet echt. En ik denk dat als er dus iemand zou zijn die inderdaad wat jonger is, dat het dan toch meer aantrekt ook. In september moet duidelijk worden wie de nieuwe kandidaat is. Gaat men voor iemand van buiten Zeeland of kiezen ze toch liever voor een insider? Hoe dan ook, één ding staat al vast. De nieuwe burgemeester wordt begin oktober geïnstalleerd. Dit weekend zijn ze weer geteld, de bijtjes op de bloemetjes. En dat is nodig, want ruim de helft van de 360 bijensoorten wordt bedreigd. In Noord-Gouwen deed Winnie de Ruiter mee, maar de bijen echt zien, dat viel nog niet mee. Het is de pech dat het best hard waait. Dus insecten zijn slim. Als het meer energie kost om te gaan vliegen, blijven ze lekker binnen. Als de wind gaat liggen, dan komen ze allemaal weer tevoorschijn om de nectar te gaan halen en de stuifmeel. Je ziet ze af en toe wel, net zat hier nog een honingbij op. Ja. Nou, ik heb er nu inmiddels al 5 gezien. Dus dat vul ik eventjes in op mijn staartje, op de app. Ze is een echte bijenliefhebber. Naast bijenvriendelijke planten heeft ze ook bijenkasten. Dat was ooit een grote droom van haar. Rond de 25e, toen zag ik heel bewust een bij landen op een bloem. En die nectar zou opzuigen en ik zag dat lijfje zo gaan. En dat greep me, dat beeld. Ik denk, oh, wauw, wat gaaf. En toen dacht ik, als ik ooit eens ergens vrij buitenaf woon, dan zou ik heel erg graag bijenkasten willen hebben.
Mensen die meedoen aan de telling is gevraagd een half uur te tellen en de resultaten toe te voegen aan een app. Onderzoekers gebruiken de resultaten om te zien waar de verschillende bijensoorten voorkomen en of die aantallen toe- of afnemen. En voor het Zeeuwse sportnieuws gaan we nu naar Stefan Nijpjes. Voetbalclub Kloetingen heeft een belangrijke stap gezet voor promotie naar de hoofdklasse van het amateurvoetbal. De koploper won in de eerste klasse B in Hellevoetsluis met 0-1 van Nieuwenhoorn, de nummer 2 in de stand. En Kloetingen verstevigt daarmee dus de koppositie. Het enige doelpunt werd na 24 minuten gescoord door goudhaantje Dano Laurens. Al goed voor 18 goals dit seizoen voor de Beverlandse ploeg. Straks zie je in Omroep Zeeland Sport een samenvatting van deze wedstrijd. En wat doen we nog meer in de uitzending? Je ziet een uitgebreid verslag van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen, waar Maarten van Zetten uit Zoetermeer won in een nieuw parcoursrecord. Sebastian Sletterer uit Middelburg is hem kwijt na 8 jaar. En verder ook aandacht voor de omloop van Borselen, de wielerwedstrijd voor vrouwen in en rond 's Heerenhoek, waar Maaike Bogaert 7 seconden voorsprong op de meet overhield op de andere rensters uit de kopgroep. Dat en meer in Omroep Zeeland Sport. Graag tot zo. Het was een mooie zondag met flinke zonnige perioden en op een paar wolkjes na was er ook sprake van een strak blauwe lucht. Prima omstandigheden wel voor de marathon in Terneuzen, al stond er wel een stevige, vrij krachtige noordoostenwind. Vanavond en vannacht blijft het droog en de wind neemt af naar matig uit het noordoosten. In de loop van de nacht wordt het bewolkter en het kwik zakt daarbij tot ongeveer 10 graden. En morgen trekt er een storing over ons heen en kunnen we een paar buitjes verwachten. En afhankelijk van waar de buien precies langs trekken, leveren ze ongeveer 1 tot 3 mm aan neerslag. Het wordt frisjes met maximumtemperaturen van 13 à 14 graden bij een matige noordoostenwind. Daarna blijft het de rest van de week weer droog met een noordenwind. De temperatuur ligt eerst nog rond 13 graden op dinsdag, maar later in de week kan het al wel weer 17 of 18 graden worden. En tot zover nog een fijne avond en graag tot morgen.